Dank u wel. We gaan praten met Madeleine van der Waardebestand. Zij is zangeres. Madeleine, welkom. Jij bent zangeres. Hoe lang ben je dat al? Ik ben dat al 24 jaar, maar ik heb pas vorig jaar mijn echte coming out gehad. Dus als ik het goed begrijp, tot vorig jaar wist eigenlijk zo goed als niemand dat je zong. Ja. Nee, dat dorst ik niet te zeggen. Daar had je het niet over. Dat was taboe. Dat was taboe, zeg je. Hoe moet ik me iets voorstellen? Je kon al wel zingen, maar je hield het verborgen. Je zong niet? Nee, ik zong wel, maar in een kussen. Toen was er dat moment dat je gedacht moet hebben, hey, dit gaat zo niet langer, dit houd ik niet vol. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, ik stond aan de afwas. Dat doe je vaker, afwassen? Ja, als ik thuis een vuile vaat heb, dan was ik die af. Terug naar dat moment. Ja, ik stond dus aan de afwas en dat was bij mijn ouders thuis. En ja, ineens kreeg ik die onbedwingbare behoefte om het uit te zingen. Hè? En die behoefte die werd groter en ik moest en ik zou en ik... Yes. Ik zong een lied. Ja. Wat voor lied was dat? Het Sperenbordje ging uitvaren. Met zijn scheepje naar Zuid-Laar. Naar Zuid-Laar, ja. Een kinderliedje? Dat is heel bewust, ja. Hoe reageerden je ouders? Tja, wisselend. Mijn moeder was erg verdrietig. Maar ze was ook wel kwaad, hoor. Kwaad ook. Waarom? Waarom mijn kind? Mijn kind, ja. Exact. En mijn vader, die was opgelucht. Die had het ergens altijd al wel gedacht, zei hij. Maar nou moet ik zeggen dat ik denk dat mijn vader zelf ook zingt, hè? Ja, maar ik zal dat natuurlijk nooit hard kunnen maken. Want dat was taboe. Boe. Madeleine, heb jij... Nee. Ja. Je hebt er een nummer over geschreven? Wat je hier zo meteen voor ons wilt gaan... performen. Heel dapper trouwens van je dat je dat met ons wilt delen. Ik zou zeggen, ga naar je plek. Ga naar je plek. Madeleine, ga naar je plek. We gaan kijken en luisteren naar een zelfgeschreven nummer van Madeleine van Waardebestand. Getiteld, hoe kan het ook anders? Dat is niet de titel.
De titel is Coming Out. Nooit kwam Berend Botje weer om.